vakidioten onder elkaar. Dan heb je altijd wat te ouwehoeren, altijd wat te praten over kunstenaars of over... Ja, dus, en je bouwde ook alle twee een collectie op. Want het was de financiële crisis, het was allemaal rustig, maar dat wil niet zeggen dat je allemaal stil ging zitten. Dus Roel organiseerde hier exposities en we deden geen beurzen meer natuurlijk. En ik deed dat vanuit mijn huis. En je probeerde toch wat te doen, laat ze het zo stellen. Nou, op een gegeven moment, wij spraken elkaar heel regelmatig over het telefoon. En op een gegeven moment zegt hij, de openingszin was er nog wat bij jou gebeurd of wat bij mij gebeurd. Nou, dat was altijd minimaal. En op een gegeven moment, ja, er is wat gebeurd. Ik heb iemand ontmoet. Ik zeg zo. Dan was dat niet de eerste keer, dus ik dacht, nou, ik zeg maar even niks. Ik laat het maar even op zijn beloop. En, maar dat bleef al een beetje aan. Dus Roel zegt, ja, ik heb een vrouw ontmoet, een Duitse, en ze is kunstenares. En dat is misschien ook wel voor jouw collectie. Nou, hoe bedoel je dat? Hoe bedoel je dat? Exact. Want hij vertelde dus ook tekenen. Nou, tekenen is niet de eerste discipline waar je aan denkt om je collectie uit te gaan breiden. Want er zijn heel weinig hele goede tekenaars in de wereld. Dus ik dacht, nou ja, oké. Ik kom wel naar Haaien toe. Gezellig hier en mooi weer. En ik heb Britta ontmoet. En Britta had nog een ander... Je had niet alleen talent van tekenen, je had nog een ander talent. Ze kan heel goed koeken bakken. En dat, kijk naar me, dat komt, komt wel op zijn plek. Hè? Dus we kregen goed contact. En ik werd het aan het werk voorgesteld en ik wist echt niet wat ik zag. Je moet denken als volgt. Een potlood is een... punt, hè? Daar teken je mee. Als je gaat schilderen kun je nog een beetje uitvlakken en je kunt nog een beetje, vooral met olie, je kunt nog een beetje het verdoezelen als je wat fout doet. Met dat tekenen niet. Dan moet je of uitgummen, maar je moet altijd die lijn weer zetten. En de stofuitdrukking, ze had toen, kijk, nu zien we allemaal portretten hier. Maar toen ik Britta ontmoette, hadden we vooral poezen. We hadden twee dieren, ze was vooral bezig als animalisten. We hadden twee dieren, die dieren vonden elkaar niet leuk, maar Britta vond die dieren bij elkaar wel leuk. En er waren poezen en muizen. En ik nam werk van Britta, poezen, in collectie. Nou, we hebben heel wat poesjes verkocht. Hè? En dat we hier nu zo staan, ik heb enorm respect voor Roel. Dat hoe hij de stuwende kracht was achter Britta. Want je kunt nog zo'n goede kunstenaar zijn. Maar als jij niet een iemand hebt die jouw werk over de wereld tracht te brengen. Of bij allerlei galerieën in Nederland aan de man wil brengen. Dan blijf je een beetje in je cirkeltje. En dat was bij Britta niet zo. Dus... ik wil eigenlijk graag een klein applausje voor Roel, voor al zijn inzet over al die jaren die hij voor Britta heeft gedaan. Want dat is echt, dat is echt lovenswaardig. We staan hier en u ziet allemaal tekeningen. We worden ouder. Allemaal zoals we hier staan, worden we ouder. En als je ouder wordt, krijg je problemen. Je kan inmiddels slecht lopen, of slechter lopen. En je hebt om te tekenen, heb je een enorme concentratie nodig. In je oog, in je veld, in je blikveld. Mag ik toch over praten of niet? Ja, hè? En dus... De tekeningen die u hier ziet hangen, dat is het. Meer komt er niet. Waar ze zich helemaal op is gaan concentreren is olieverf.
En ook binnen dat vlak, ik heb vorige week iets gezien, ik weet niet waar dat is, met eieren. Waar is dat? Oh, die staat in de etalage. Oké. Olieverfje? Ja. Een olieverfje. Staat in de etalage. Staat in de etalage. Ik was hier vorige week even. En we komen hier vaker. We wonen inmiddels in Helmond. Overigens, ik heb het over wij. Heeft Roel het over Galerie De Vreugd en Hendricks gehad. Ja. Ik ben De Vreugd en dat is Hendricks. Dat is mijn man. En, nou, eventjes hierover. Kijk. En dan houden we het voor gezien en mag u weer aan de borrel, et cetera. Het stil leven binnen de kunst wordt heel vaak gezien als iets makkelijks. Het is precies het tegenovergestelde. Het is misschien wel de moeilijkste discipline die we hebben binnen de schilderkunst. Want om het perspectief te vatten, je kijkt maar, ga maar eens links en rechts naar allerlei exposities. 9 van de 10 keer is zo'n tafel, zo'n houten tafel, loopt scheluw, loopt aan de achterkant omhoog. Of als je, er liggen hier eieren op een tafel, die eieren, of een pot, of een stoomketel, weet ik het, en die staat op de tafel, heel vaak zweeft die. Gewoon omdat er maar een millimeter schaduw te veel of te weinig is gebruikt. Of het perspectief klopt niet. Als je ernaar kijkt, dan staat de opening van de kan staat zo in plaats van zo. Of, ja, het is een hele, hele moeilijke discipline. Nou, en ik zag dit vorige week. En je vertelde van, nou, ik ben net weer bezig met het, vooral met olieverf. En ja, top. Het is, je ziet dat het, een ei heeft een heel klein raakvlak met die tafel. Dat wordt weergegeven, die eieren die zweven niet. De eierschaal, dat is niet zo moeilijk te schilderen als eierschaal. Dat is broos, dat weten we allemaal. Dat is een ei. Jongens, we doen dit, dan hebben we geen ei meer. Ja. Dus dat is broos en dat moet je ook weergeven binnen je werk. Dat is een heel moeilijk thema. En daar zijn heel weinig schilders die dat allemaal op een hele mooie, goede manier bereiken. Nou ja, u heeft vandaag een groot voordeel. Want normaal heeft u Britta en Roel als verkopers. Er zijn nog twee galeriehouders bij die jarenlang Britta de werk hebben gekocht. Dus u kunt hem en mij ook alles vragen. Ja, rest mij te zeggen. Jongens, kijk om je heen. Als je wat ziet wat je aanspreekt. Het hangt hier in een atelier. Hè? Het is geen galerie meer. Het is een atelier. En een atelier betekent ook dat de marge van de galerie, met alle respect, weg is. Ja, dus het hangt voor de prijs die Britta ook had gekregen als, als inkoop. Dus nogmaals, er komt niet meer, er komt olieverf aan, maar er komen geen schilderen, geen tekeningen meer. Dus sla je slag.